Ja, ik ben Cor Vonsen van de Harlingen team. Ja. En ik doe visroken hier en visje verkopen en een kreeft. En eigenlijk allemaal gerookte vis in het seizoen, mossels en zo. Mensen kunnen hier ook een kreeftje eten aan dek en een wijntje drinken. En, ja. Dat doen we eigenlijk zo'n beetje hier. Ja. Waar komt de vis vandaan? Nou, dat is eigenlijk overal vandaan. Vooral van Enkhuizen en de makreel en dat komt van de Rode Trommels, van Katwijk en de Muiden. Nou, vis van hier hebben we, van de vismijn en Bresjes. Heb je ook mosselen? Nog niet. Waarom nog niet? Ja, dat is zo vroeg joh. Dan moet je eerst eens goed vlees in zitten. Dan moet het vol en sap wezen. En die een beetje van die brune visjes. Dat moet mooi room wet wezen. En dat duurt gewoon nog even. En wanneer denkt u met mosselen te beginnen? Oh, dat zal misschien een week of 3 wezen, 4. Daar wachten we nog even mee hoor. Je moet eerst maar een eindje augustus wezen. Half augustus. Denk ik. En hoe gaat het met de paling? Is er veel belangstelling voor? Paling? Jawel. Jawel. Er is ook elke dag paling. Oh, kan ik wel. Gaan we naar de bal. Ja, oké. Oei, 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 oei. Gaan we naar de bal. Ja, dat moet dan. Kom op, schat. Kijk eens wat. Ja. Einde circus.